Pietcast. Nou, daar gaat hij dan, Piet. Winter 2020-21. Piet Paulusma, Wim Brons. Het is Joert de Grutterdij, Piet. Lanceren maar die wintervoorspelling. Ja. Voor Sissing. 30 november. Het is de winter. Ik verwacht je meer winter als de oude winter. Dat is Dat beste vat even niet, man. Ja. Goed. Nee, prima. Hupsakee. Ter zake. Doe maar. Of hoe is het Nee. Ik vind het fantastisch. Ja, nee, er komt meer winter als de oude winter. Dat is natuurlijk ook heel makkelijk. Maar je hebt gewoon dat de recordperiode maar geen echt albesterden winters, dat die vrij groot is. Of een periode zonder albesterden toch. Want dit wil ik wijzen. Toen is het alweer toven weer op het nipperke. Dan komen we bij deze winter. Meer winter als de oude winter. Vorige winter heb ik meer reeteriet waar ik verwachtte. Ja. Dat is een behindbleun tot een paar dagen. En lang net overal. En de oren verzittingen daarvoor, die hebben het heel goed in. Alleen de vorige winter had het net goed in op het, als het huis toe het reetrieden. Nee. Als ik nou naar het stremingspatroon van het Alroene Ier en van de vorige jest om te mij nou, dan zeg ik er is wat verloren. Het stremingspatroon is verloren. Het is minder lang van hetzelfde. De hege drukgebieden hebben wat meer... hebben zich wat meer op oren plakken opdoen. En dat betekent dus dat we van Simmer net die hele lange droege periode hand hebben. Nee. Dat we van Simmerik wel buien hand hebben. Dat deze Simmerik op een protoplak wonen wie het komt weer. De jest die meer echt jest moet een zwieren stwarmen om. Ja, en de temperatuur weer vrij heeg, maar... En temperatuur weer vrij heeg. Ja, maar de derde van Kees, er ben wel meer novembermaand bij de temperatuur heeg weer. Met dat toch een flinke winter vervolgen. Ben ik novembermaand bij de temperatuur heeg weer. Met totaal geen winter opvolgen. En ik ging ervan uit dat mij dat verrooiende stremingspatroon de kans op winterwaar deze winter groter is. Ja, en hebben we het dan hoe stabiel winterwaar? Een skoft lang of toch wel wat kwakkelt de temperatuur toch een beetje? Ja, ik heb zo'n dat een vreemde winter. Ik denk dat die winter eerst eens even denkt van welke kant maak ik nou op, welke kant maak ik net op. Maar dat is het 1 of 2 perioden krijgt mooi echt winterwaar. Dat zit er naar mijn idee wel in. En dan is nog even de vraag wat er precies in december gaat. Want december is wel, vind ik altijd een cruciale mannen richting winterwaar. Een hele milde december is wel een zwier om de andere kant op te krijgen. Maar dan ben ik winters bekend die dan in februari nog helemaal losgaan. Ja. Dus december, ik denk dat die winter alles helemaal wat opspeelt. Ja. Kist ik een witte kerstgarantie? Jan Piet? Nee, die witte Christ komen wij nog op waarom. Maar het zullen we samen kennen. Ja, maar de bespreks nou de december besjucht toch vooral als opmaat naar de echte winter in januari, februari. Ja, maar het kan ik samenwijzen ik zei het zullen winterwijs waarbij het sap verhoor kennen. Dan denkt ze misschien dat we het nooit weer winter en is die winter dus maar. En dat zou in december ik plak vind ik kennen. Ik verwacht je dat de winter wel zien opspelen in december. Ja. Maar ik waar er nog net van te zeggen, jongens, het gaat hier en daar los. Nee. Maar goed, de kop is meer winter dan de Aronieren en Naturies. En Naturies. Dus dan kom ik op Naturies. En ik denk langer dan 1 of 2 dagen in zo'n periode. Je moet er de rekening mee houden dat ijsgroei is van heel veel dingen afhankelijk. Van sneeuw, net sneeuw. En we krijgen wel oerles, toch sneeuw, toch ijzel. We krijgen oerles, toch misschien wel... En ik net winterwaar. Het kan wel eens even flink warm wezen. Maar deze winter zal zich wat vreemd gedragen. Het is net het patroon. En dan kun je zeggen, kwakkelien. Nee, want kwakkelien in de winters ben. Dan maar even wat vriezen, dan maar even wat taai. Dat gaat de hele tijd wat terug. Nee, dit is wel een winter waarbij een 1 of 2 perioden zitten me echt geld. Maar ik een 1 of 2 perioden misschien wel maar... dat zit weer bij te warm maar. Ja. Dus in die zin is het weer toch het wel iets van mij de extreme te maken die dat dan nemen. Een langere periode met warmer waar en een wat langere periode met kouder waar. Ja, of die warme periode komt er net in zo'n te pas. Het kan zomaar. We hebben zo in de winter 2010 al, we hebben de hele winter had, de hele winter sneeuw, maar dat genoeg om echt goed op redens te komen. Nee. Dat we in 2012 weer het oors had, dan hebben we kwam weer die 3 dagen te kwad. Maar het kan nog altijd. Ik ben ook altijd nog van mening dat de waarsextremen, zoals deze mannen, de Aroene mannen in november, de extremen van de Aroenieren, dat die extremen ik nog altijd niet in geld omzetten kunnen. Ja, dus dat zou ik ze dan maar een
Maar wat alve word ik nemen dan? Ja, dat doorstoot ik net. Dat doorstoot ik net. Dat krijg je bij mij niet uit. Maar het kan wel wijs dat wij... Zo, de meest slechtste winter ooit om toch een alve te nemen. Want hoe zien we dat, hè? Oh, bedoel je? Nou, met de corona. Ja, dat weet ik net. Maar daar wil ik nog net eens aan denken. Het is natuurlijk wel zo, als wij op Rijdens komen natuurlijk wel een soort mensen op het ijs. Sorry, nog een keer? Als wij op Rijdens komen, zullen wel een soort mensen op het ijs opzieken. Ja, dan zit en de orometer op de ijs afstaan, dat wordt ook een dingetje. Dat wordt een dingetje. Maar dat is juist hoe. Maar dat ding, ik kijk van nou hoe het al niet gaat. Ja. Maar goed, natuurijs. Dat is mooi. Meer winter. Ik zit nog even door de tekst in het eitje, Piet. Want ik wil die op alles verspinnen. Dat snap je natuurlijk ook wel. Hè? Ik bedoel, vooral januari, februari. Snie en ijzel. Maar ja, dat is natuurlijk alle winters wel weer saai. Maar dat is interessant waarbij het helemaal net vaak aan. Dus je bent in deze winterversitting wel een paar keuzes maken. En iedereen zegt, ja, dat ken ik het want er komt van alles voor. Nee, dat is keuze maken op natuurijs. Ja. Is keuze maken van snieën. En... nu hebben we wel eens even sneeuwhand. Maar dat... en een gemiddelde normale temperatuur tot kouder. Ja. Okay. Dat past bij een winter. Ja, zeker. Ja, dat is helder. Nou, Piet. Fantastisch. Dit weer het? Nou, of er mag er nog meer hoe het wijden willen. Nee, want ik denk dat wij elkaar de komende winter nog wel eens even zien komen. Ongetwijfeld. Want we wisten, 1 december begint de meteorologische winter. Ja. De kleine winter is wat letter. Ja. Maar van de waarkunde begint op 1 december. Vandaar dat ik hem op 30 november publiceer. Ik zal al deze zin heilig druut als quotes. En daar komen we de hele winter op rond. Oké, hoi. Dankjewel.